treedt er een van de fiets af. Ik zeg, man, wat een geluk dat ik dich hier heb aangereden voor het huis van dokter Berger. Kerel, zegt er. Ik ben dokter Berger. Maar kom jij maar eens mee naar binnen. Wat heb jij op de lever? Ik zeg, nou, aan de lever is niks mis met. Ik zeg, maar ik heb al weken last van blaasontsteking. Oh, als ik naar de wc ben geweest, ik heb het gevoel of dat ik op een bos brandnetelen ben gaan zitten. Branje, pitsen, pien, pitchpien. Ik moet er binnen van spieën. Tja, zei dokter Berger, dat is even slikken. Ja, maar toen zei Linda, zeg, zei het, nu dat ze toch zo aan het sukkelen best, hè, kunt ze zich eigenlijk ook net zo goed laten steriliseren, niet? Ik zeg, maar dan moest toe al met. Ja, loeser, ik ben voor de duivel niet bang, maar stel ik voor, zeg. Stel ik voor dat ik het overkomt. Stel ik voor dat ze een bekende tegenkomt. Harry van den Bekker bijvoorbeeld. Ja, binnen 5 minuten weet het ganse dorp het. Marieske zit op zwart zout. Marieske... Daarom zijn we vol gooien moot naar Heilige gereden. Daar kennen ze mij niet. Maar in de wachtkamer, alle geluk, nemen stemmig kindje. Kunt de verpleegster mij gaan nog gauw genoeg holen? Daar, Marieske? Ik zeg, aha, Carla. De vrouw van Harry van den Bekker. Vindt ze daar erg als ik erbij ben? Ik zeg, nou, als ze er niet te veel kaal van... Nee, zegt het. Ik heb beroepsgeheim. Maar ik heb Harry voor alle zekerheid gebeld. Hij moet het niet tegen iedereen vertellen, hè.